niet geloven nu je dit hoort. Waarschijnlijk ben je beïnvloed en denk je door. Meent hij dit echt of doet hij zich anders voor? Jij mag in mijn hart kijken, ik zweer het schat als dat kon. Maar ik kan je niet eens laten zien wie ik ben. Jou mijn waarheid vertellen, zeggen hoe ik denk. Je vindt het vast raar dat ik je zo mis echt. Zoveel dagen zonder jou en het is niet dat dit werd. Je moeder werd boos, begon mij zelfs te haten. Zij werd zwanger en raar de laatste dagen. De relatie ging kapot, zo niet meer samen. En ze pakte mij, waar ze mij het meest kon raken. Ze hield je bij me weg, het voelt nu nog als rouwen. Want zij als moeder in Nederland heeft meer recht als vrouw. En ze gooit het op mijn verleden, zo kan ze jou nu houden. Zij was degene die ik ooit het meest vertrouwde. Het enige wat voor mij is, willen ze van me houden. En degene die mij dit aandeed, was iemand die ik vertrouwde. Maar het is mijn baby. Maar het is mijn baby.